De tjerk is nooit oudbouwd, al wie het wel de bedoeling dat er een toer bij komen zou. De verneemde architect Pierre Kuipers had in 1868 een ontwerp maken, maar de bouw van de toer giet net terug. Het hield weer de vol, maar het ging naar de bouw van het Sint-Antonius ziekenhuis. Ik in 1922 kwam het er net van. En de laatste keer, in 2000, wie in de parochiaan tjen. Op initiatief van pastoor van Ulden leidt er nou een nieuw modern ontwerp. Het bestaat eigenlijk uit een lijnenspel, waarbij de contouren van het torenlichaam worden neergezet. En dat is een toevoeging die in 1868 niet bestond. Vanaf de begane grond rijst er een spits 72 meter omhoog uit die contouren van die toren. Een hele moderne toer naast een oude tjerken. Ja, past het wel? Wie het beter was om die oude toer toch nog te bouwen? Dat zou je kunnen doen, maar daar ben je niks anders aan het doen dan retro, zoals dat heet in de bouwkunde. En bovendien zit je dan aan een miljoenenavontuur. Daar zit je dan ook aan vast. Laat de twee tijden maar rustig tegen elkaar aanketsen. Als steden alleen maar bestaan uit ontdek je plekje, hè, dan gaan ze er ook aan hoor. De mensen willen dan zal ook wel eens iets zien van iets eigentijds. De toer met dezelfde kleuren als de tjerken krijgen. Toch gaat het net om een tjerkentoer, maar om een stadstoer. Een toer die het van alle snitsers worden mat en 4 van boeten de stad te sjen is. Het stielen bouwwerk kost het 1,3 miljoen euro. Het is net de bedoeling dat de parochie het betelt. Wij zijn bezig met het omschrijven van Peer Grutte bedrijven. Een aantal vermogende families in Nederland die een bepaalde bouw met snits hebben. En we hopen natuurlijk wat dat betreft een heleboel uit de burgerij van snits zelf te krijgen. Tsinelien mochten de parochiaan stemmoorden plannen. Dat gebeurt dit keer net. Het gaat niet over stemmen met een briefje ja of nee. Als daar geen portemonnee voor open gaat uit de particuliere sector van burgerij en bedrijfsleven, als die de start niet leggen, dan moet je het niet doen. Want dan is er blijkbaar geen animo voor. Dit keer ging het de bouw van de toer aan van wat de snitsers ervoor hebben.